Een groot applaus voor Johannes Mooi band. Steenlus. €3,4 miljoen tv-sjoggers zeggen Johannes dit weekend tweede worden bij The Voice. Juster wien dat er in de tjerken van zijn Bordeaux Blauwhoes krekt wat minder. Wol had ze de primeur van het eerste optreden na het avontuur bij The Voice. Johannes werkt mee aan het kriesconcert van de plaatselijke fanfare. It's gonna be a cold, cold Christmas without you. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. Publieksfavoriet uit de oude geers zorgde ervoor dat het sms-verkeer in Friesland nevens gewoon providers 400% heger lei als gewoon wij. Johannes weer vanmiddag te gast bij Noorderwien in de radiostudio van Omroep Friesland. Ja, klaar. Dat vanuit een coverband zien hier naar dit, dat is een hele grote stap. Ja. En nou ja, klaar. Iedereen heeft me jaren geholpen om zover te komen, dus super. He was 90